Zet de Steve Plus Easy On voor u neer, bij voorkeur op een tafel. Leg de kous in de Steve Plus Easy On en schuif de boord eerst aan de achterkant over de aantrekkoker en trek de kous naar beneden. Trek de speciale Steve aantrekhandschoenen aan voor een maximale grip. Plaats uw handen om de aantrekkoker en stroop de kous gelijkmatig en volledig op tot het teenstuk bovenaan zit. Schuif de Steve Plus Easy On helemaal over de voet van de cliënt. Leg uw handen om de kous heen en duw met rustige en korte omhooggaande bewegingen langs de voet en het been van de cliënt. De Steve Plus Easy On gaat eerst over de hiel heen en vervolgens is de kous snel aan tot de knie.